Binnen- en buitenhuisdecorateur Domani telt 7 medewerkers in Lokeren. Het bedrijf startte met eigen productie in Hongarije en profileert zich als internationale spelers. Domani heeft 2 grote klantengroepen eigenlijk. Dat wil zeggen dat wij aan de retail leveren, wat voor ons de betere bloemenzaken zijn en de meubelzaken. En zowel ook op de projectmarkt speelt. De projectmarkt is voor ons dan de architect, projectontwikkelaar, grote hotelketens. Planning, stokbeheer en rapportering is van groot belang. Dat gebeurt via Microsoft Dynamics NAV. De meerwaarde van software is dat wij een directe rapportering hebben naar onszelf hier intern, maar ook naar ons kantoor in Budapest. En dat we het snel kunnen anticiperen op bepaalde zaken die zich voordoen op de markt. De cloud computing oplossing draait via de Windows server op maat van KMO's. Bestellingen van klanten komen er meteen in terecht en het bedrijf kan zo de stok optimaal beheren. Wij moeten met de economische conjunctuur waar we in zitten nu, moeten wij heel snel kunnen schakelen. Dat wil zeggen dat wij ook de mensen van de productie mee inzage hebben in ons ERP-pakket. De meerwaarde van deze implementatie is duidelijk dat op vandaag Domani vlot de productie kan aansturen. Daarnaast is er een accuraat voorraadbeeld, er is online rapportering. En dat is bijzonder belangrijk voor het eventueel bijsturen van de verkoopstrategie. Via de cloud-omgeving worden bijvoorbeeld data in verband met de productie of voorraadbeheer doorgestuurd naar servers beveiligd via Microsoft-technologie. Het vorige ERP-systeem van Domani draaide nog op eigen servers, maar die waren eigenlijk aan vervanging toe. En het vervangen van servers gaat gepaard met een hoge investering, wat een heel hoge kost met zich zou meebrengen. Dus dat is de reden waarom Domani gekozen heeft om de stap naar de cloud te zetten. Door het onderhoud van de cloudoplossing centraal te laten gebeuren via System Center Management, kunnen mogelijke problemen snel opgevolgd worden, nog voor de gebruikers er last van hebben. Dat Domani de stap heeft gezet naar het cloudmodel, hebben ze geen dure licenties moeten aanschaffen, wat voor hen een aanzienlijke kostenbesparing betekent. Daarnaast moet Domani ook niet wakker liggen van het onderhoud van de systemen en het backuppen van hun gegevens. Wij zijn een kleine KMO. Het wil zeggen dat wij de kosten op voorhand kunnen bepalen. Het werkt veel efficiënter en we krijgen altijd de laatste updates.